Er is de Doré, de Hot 1001, de Cecile, de Inca Sun, de VZF 04 de Annabel en nog een heleboel andere soorten. Het wie joert een rijdse spanning om te zien of die lekker binnen om te eten. Dan hebben we de zogenaamde Inca Sun. En dat is een knapperig. Hier op een mooi chipje van maken, crispy eigenlijk. De meeste jerpels worden toch altijd maar een stukje vlees en een stukje grien te eten. Maar wat nou wel wichtig is, dat altijd eens een keer wat nieuwe soorten binnen. Zat hier dus nou echt in, hele aparte soorten. Ik dus maar reden en persen en felgielen. Om daar eens een keer wat oors mee te maken. Dus dan ontdekst ik die smaken. En die smaken zijn eigenlijk top. Elk jaar worden hier allerlei verschillende soorten jerpelrassen ontwikkelen. En voordat een nijras in de supermarkten bedarret, is er nog wel even onderwijs. Dit is eigenlijk het resultaat van een kruising tussen twee ouders, twee riappeloders. En als je hem trosnijst, dan kun je zien dat er siert in zit. Nou, dat hangt er een beetje vanaf hoe dik het bijken is. Maar in principe zitten er zo'n 100 tot 200 siertjes in. Elk shitje is een ras op zich. En dat betekent dat er elk jaar 120.000 verschillende rassen rispen worden. En daarna volgt een uitgebreide keuring. Droog beproeving op opbrengst en op ziekten en op smaak en op alle andere dingen verdwijnen er een hele protte. En na een jaar of 10, 12 blijven er maar een stuk of 4 of 5 van oer. Ja, we doen zo steeds een jerpel. Is een jerpel, maar toch is dat net helemaal samen. Er zitten echt hele leuke smaaknuances in. En daarom kijk ik maar beziekje om van al die soorten dus even in een lekker gerechtje te maken. Nou, door een lekkere salade samen, een mooie skinker van Menno Hoekstra.